POV, that one girl likes to swim. It's raining, it's pouring, the old man is snoring. A tissue, we all fall down. Oh, it's raining. A very rainy day, but we can't stay. And my earrings are matching. Ja. Let's go. We're gonna go move under the hill. Minus. Joh, kijk hoe rooi is hij. Is niet eigenlijk zo rooi niet. Ik weet het water. Wat nou? It's busy raining. Let me quickly show you guys. It's raining. Die zwembad lijkt eigenlijk mooi als het blauw is. Dan zou het wel mooi gelijk nee. Dus kijk daar stoel. Oh, kijk die stoel. En jouw bottel? Jouw bottel lijkt rooi. Dus kijk. Oh wow, dit lijkt rooi. Maar dat is mooi. Maak die goed.